had ik niet te pakken. Oh, op naar de volgende. Oh, in het chill van Verstappen. Gevaarlijk, kalkeren en terug. Ja. Oh. Hey, doe. Ja, de vakantie is voorbij en de speelsters kunnen eens de kost in. Want het is niet waar. Check, check, check. Check, shot en ontdek. Nog één bocht en dan op jachtstuk. Oh, ik liep haast 12 km per uur. Oh, en de finish. Applaus voor coureur Reinhard Ritsma, niet Max Verstappen en Nick de Vries krijgt net pakkenkoer. Super vet jazzenspeeltje, maar wat nog volle buiker is om een coureur te wezen in een echte Formule 1-wijn. Nick de Vries, hij is 20 jaar oud en hij is een groot talent. Azend een exclusief interview met Nick. Zorgen de makker met Squalben dat we tonight echt heel vlug van Dokkum naar Burgum rijden kennen. Schrijven ze in Gietjerk, draaien we het heel vlug en zit al lied in de mist. Maar eerst, deze weekend. Elke eerste manje van de mannen wordt om 12 uur middags het luchtalarm testen. Na een minuut gaat de sirene dan, als het goed is, weer uit. In Kammingerwoorden weer dat oude manje net zo. De sirene die het op een terrein van een basisschool stiert, gaat net meer uit. Na 2 uren kon het alarm gelukkig weer uitzetten worden. Deze weekend. De spanning wie om te snijden tijdens het Sportgala 2015. De beste sporters van Friesland kwamen bijeen op het Jerrenveen. Er waren belangrijke sportprijzen voor het jong. Ze kregen turner Epke Zonderland de prijs voor beste sporter van Friesland. Ik wie er een prijs voor de leukste gymles om het sporten te stimuleren. Weet je hem nog dat de kochen uit Drils in het juster een parcours maken hier? Zij kregen de prijs net, die ging naar 2 basiskwallen uit te kniepen. De Preem en de Compagnonskwallen. De skwallen krijgen €1000 om te broeken van sport en speeltjes op skwallen. Deze weekend. Nou 12 op het Jerrenveen tijdelijk dicht is, binnen een soort baan in de vakantie bij hun ouders naar de ijshal in Ljouwert West. Maar de baan in Ljouwert gaat over 4 weken echt dicht. Wat vies ervan dat de ijshal dicht gaat? Nou, net echt leuk, want dan is net meer schaatsen. Het weer heel druk, maar het kon een soort band niet schelen. Ze wouden nog graag een rondje rijden. Zwemmen weer echt populair. Het weer smoordruk in het vernaaie zwembad Zwemfun op een jouwer. Deze weekend. Een soort band dreamen ervan om professioneel voetballer te worden. Maar net Elsenien is een Messi of een Arjen Robben. In Meppel weer een voetbaltalentendij om die beste kunstjes te litten. Marijke, het Ljouwert, die ekt mij onder de talentendij. Wat is jouw droom? Om profvoetballer te worden. Op deze dij wie er ook een soort scouts. Zij letten op de techniek, tactiek en snelheid. De band die het heel goed binnen, kennen dan misschien bij een grote club spelen. Draaien! 2, 1. Hij je wel eens jet van de centrale as? Misschien wel, als hij dan wordt, Dokkum of Burgum wennest. De centrale as is een sneldijk die het online wordt van Dokkum naar Griep. En de squallen die Makkum die mochten sjen bij de centrale as. Het is correct een squalreiske, maar dan wat serieuzer. Alle boppenbouwbijen van de basiskwallen in Makkum binnen op bezieten bij de bouw van een grote dik in Wad-Friesland, de centrale as. De baas van de dieken in Friesland, deputaire Sietske Poepjes, komt ook even. Waarom mij de bijen van Makkum nou del komen? Het is heel belangrijk dat gewone bijen van Friesland weten wat de professie doet en hoe wij bouwen. In de buurt van Makkum ben ik een heleboel bijen die daar wenje. Kom er zelf ik bij. Maar daar wordt net een provinciale dik op dit stuit gebouwd. Na het serieuze pad mij de band de bus in. Ze zullen de route van de centrale as rijden. De nieuwe dik rint van Dokkum naar Drachten en kost het een soort geld, wel €400 miljoen. En ze binnen al jaren ontbouwen. Een grote klus dus. Maar nevens Janneke is de dik wel nodig. Omdat het een volle handiger is voor al de meisken die je langs moeten. En het is volle kwatter en het is ook volle beter voor alle dwarpen, want er hoeft er net al het verkeer te rijden. Ik vind het wel goed. Want dan komen er ook minder ongelukken en dan gaat het sneller. En dan gaan er misschien ook minder banden die onder de auto komen of katten of hoen. Dat jet wel veilig. Nou riet de buschauffeur nog terug alle dwarpen en moet goed opletten. De nieuwe dik gaat oorlog omheen. Het liep het al een keer mooi, maar er had een soort ruzie geweest om deze dik. Er moesten jemmen omhakt worden en hoezen plat gooid, omdat de dik dwars toch een hoes moest.
Maar vies het ik zielig als ze dan voort moesten om die scenario die? Nou ja, dat is een mooi huishestof zijn en het is lekker of best krek voor huis en dan moet in huis voort. Dat is vast niet erg leuk, nee. Wat vies je ook belangrijker, zo'n huis of een nije dik? Ik vind allebei wel belangrijk. Tja, moest nou voor huizen en bjemmen kiezen of voor een vlugge en veilige dik? De dik had het uiteindelijk won. Die wordt nou bouwd. De busrit zit er haast op. Hé, waarom had Eltsen niet een leersezoon? En wat moeten die helmen en vesten? Ah, ze mij nog even zien bij de bouw van een aquaduct. Hier waar nou het water zit, daar komt de centrale as onder het kanaal terug. Hier waar nou water is, daar komt straks gewoon de dik. Dat zocht er indrukwekkend uit. En sjoch, daar springt een doeker het water in. Zo is dat zelf wel wollen? Nee. En heeft volgens jij dus zo'n stoere cap op hand? Nee. Hoe zit dat? Raar. Maar het history, daar heb ik gewoon een cap op, maar dit zit wel ozer. Het zit net zo heel lekker eigenlijk. In Makkum weten ze nou alles van het bouwen van dieken. Mooi dat die dik er komt en dat die auto's om het dorp heen rijden kunnen. Super fijn voor de dorpsbewoners, maar ook voor de autorijders, omdat ze dan volle snel op de plak zijn. Zo liet hij ze op de plak wezen, want ze rent van naar je trainen naar de lemmer. Ja! Haha! Nou, als het goed is, kunnen Aliet de Isel maar ik haast lezen zien. Of toch net? Hey Aliet, heeft u les van een plaatselijk misbankje of zo? Ja, het wonen normaal dat onder stoom zit. En dan maakt het een enorme herrie. Maar het is wel een mooi gezicht, hè? Ja, supermooi gezicht. Nou, het is echt een prachtig gemaal. Het is haast 100 jaar oud. Het is het eerste grote gemaal van Friesland met miljoenen liters water voortpompen kan. En dat is het nodigste nou en dan. Want een groot pad van Friesland lijkt leeg. We hebben geen bergen en rivieren om het water uit te vieren. Dus ja, als het flink regent had, dan bleef dat water in het loon liggen. Op al die beelden is het goed zien hoe dat vroeger ging. En het kan dus niet omdat er een zeediek stikken wie, maar gewoon omdat het flink regent en het rijwater net voortkomen kon. En daarom waren de vierten en snitten groeven om het water uit te vieren. En in molens waar het water van die lege polders naar die vierten tappompt. En van die vierten vierde de IJssel maar op naar de Waardzee. En dus bouwden ze hier bij Lemmer een mega grut gemaal. En dat hoopt hartstikke goed. Nu houden ze hier achter op het loon droege forten. En dat gemaal wie zo grut en zo mooi en werkt zo goed dat het nou nog altijd stiert en er elke keer toerste mensen deel komen om het te bezinnen. Maar hoe zit het nou maar in die misbanken? Ja, dat is vanzelfs gewoon stoom, Reinoud. Dat lijkt als mij een oude stoomtrein, wist wel. Die blaast ik van die grote witte stoomwolken uit. Want 100 jaar geleden wisten ze nog net precies hoe ze heel grote machines op elektriciteit draaien lieten massen. Dat dienen ze doen met grote stoommachines. En dat werkt nevens een heel simpel principe. Water verwarm je, even wacht je tot het ziet en bij de stoom kan dan een beweging op gang brengen. Nou, en dat gebeurt hier ook. Super grote chattels bij water worden verwarmen tot het ziet en de stoom wordt via leidingen naar scooperherden gebracht. En die beginnen te draaien en meer dan zo het water van het binnenloon naar de IJsselmaar. Eens heel simpel dus, maar ja, het is wel een prachtig gezicht. Vind je dat, Reinoud? Ja, supermooi. Dikke doei! Hallo! Ja, in zo'n auto riet hij dus. Nick uit Top en Twelken was een van de eerste Friesen wezen die in de verneemde Formule 1 te lonen komt. Even wachten, Nick. 3, 2, 1, go!
is een groot autoracetalent en wint de ene naar de oren wedstrijd. Hij rijdt bij McLaren, een wichtig internationaal raceteam. Zij betalen de sport van Nick, omdat ze hem een groot talent vinden. Eigenlijk alles wat met motoren is aangedreven en waarbij je eigenlijk dus zelf niet directe inspanning mee hoeft te verrichten om vooruit te komen, vind ik gewoon hartstikke leuk. En om daarmee op de limiet te rijden, dat is gewoon heel erg gaaf. Autoracen gaat verschrikkelijk hut. Nick rijdt wel 275 km per uur. Maar het gaat ook wel eens mis bij wedstrijden. Is Nick dan net bang dat Roer de kop vleent bij het racen? Nee. Het doet ook echt geen pijn als je met 140 de muur in schiet of zo. Je moet wel vroegtijdig je handen van het stuur afhalen. Anders dan kun je je polsen breken. Maar zolang je je handen van het stuur houdt, dan voel je in principe niks. Je zit natuurlijk helemaal ingesnoerd. De auto is gemaakt van carbon. En je zit in principe in een monocoque. En dat houdt in dat je met je hele lichaam in principe beschermd zit. Dat is gewoon hartstikke veilig. We hebben een pak aan van 2 lagen, gemaakt van Nomex. Nomex is een brandwerende stof. Daarnaast hebben we natuurlijk een helm op met radiocommunicatie naar het team toe. Onder mijn helm moet ik eerst weer een brandwerend vrij mutsje op doen. Nou, in principe, zolang er niks gebeurt, heb je het natuurlijk niet nodig. Alleen mocht er een ongeluk gebeuren en er is brand bij betrokken, ja, dan heb je het gewoon nodig. Nick is als autocoureur begonnen met het doen van kaartraces. Hij werd in 2011 zelfs wereldkampioen in Japan. Sinds zijn zoontje jocht het hij hem volslijn op het autoracen en vleent hij voor de hele wereldtour. Maar het begon al een keer voor hem hier op de kartbaan van André de Vries op het Jereveen. Fantastisch, hè? Prachtig om te zien. Ja, ik heb het beeld dan nog van dat er hier een sjouwierig jonkje riet en dan is het gewoon mooi. Nou, hij is nu 20 hier om hem nou weer diezelfde rondjes weer te rijden. Dat is een kippenvel op je jaar. Ja. Nou, het is wel speciaal om hier nu terug te komen na zoveel jaar en hier nu zo te zitten. Het is natuurlijk voor Friesland is het prachtig dat wij zo'n talent hier voortgebracht hebben en dat die jongen nou in de Formule 3 heel zit en wat eigenlijk al de aanrin is naar de Formule 1. Als Nick het de komende seizoen een echo dacht, dan kan hij wel eens de eerste Fries in de Formule 1 worden. Dat is echt niks doel. Van zijn racehobby zijn werkmeidje. Nou, hopelijk over 2 jaar ben ik klaar voor de Formule 1 en ben ik goed genoeg en is er plek voor mij. Autocoureur, dat was net samen. Je mag jaren van trainen en het is ook een hele jurensport. Lijkt het je nou leuk, dan kies je misschien eerst karten. Dat kan bij André of bij een orenkartbaan. Maar moest wel langer wezen als 1,60 meter. Hey, Reinoud! Hey, Reinoud! Ja, we zijn hier op CBS Ichters in Gietjerk. En het is tijd voor de Scrabble Battle! Team 1, het Friese team, ben je er klaar voor? Ja! Ga je hem goed oefenen? Ja! Oké, je krijgt 3 minuten en het tientje nou in! Het Friese wet, het Friese wet, het Ja, het gaat goed. Het is heel spannend. Stap het hier. Stap het hier. Hakken. Master Theo, is het woord lied goed? Dat denken wij dat goed is. Ja, jongens, zeker. Het is goed. En 4 punten. Team 2. Van het Nederlands gebeurt. Ben je er klaar voor? Ja. Ja? Oké. Maatjes zijn volle mogelijk punten. Dan gaat de tijd nou in. Kom op. Hey, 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 hey. Ja. Stop de tijd, stop de tijd.
Oké, maar Master Theo, we gaan nou het woord klamp. Maar is het woord goed? Ja, want het is een onderdeel van de boord waar de touwen nog vers zitten. Ja! Jongens, het is goed! Ja! Are you ready voor het Engelse woord? Ja! Oké, de 10 zit nou in! Kom op! Ben we klaar? Ben we klaar? Stop het ding! Oké, Master Theo, het woord is wary. Wary. And what means that word? Dat je wat verveeld bent. Jongens, het woord is goed! Oké. Sjouwer, 5, 6, zo'n plus 5 is 12 punten! Ja! CBS die eerste dit weer dan. We gaan 3 punten zien. Alle keer goed. 12, 4 punten is 28 punten plus 4 bonuspunten is 23 punten! Ja, en maar die 23 punten sluit Gietjek de Riegen. En je 3 is er nog steeds. Bob on! Ja, jongens en famkes, dit weer even deze weekend. Maar toch hier nou wat leuks, wat pikes, wat stoers en wat spannends op je squallen. Laat het dus dan vlug weten via check@omroepfriesland.nl. Dus, wees dan vlug als wetter, dan check ik je hem oren weeken later. Houdo!